Hé jongen. Hé. Mag ik weer bij die komen? Hé. Hé, blijf maar. Hé, blijf maar lekker zitten. Hé. Daar blijven. Hé. Nee, nee. Hé. Twee keer aandacht. Ja. Sanne. Sanne. Hé. Zit je maar even bij Sanne, hé. Het is wel kleren, hé. Kom maar. Het is helemaal net eng. Sanne wil maar dat bad zien. Kom maar, Sanne. Nick. Sjirkje. Sanne, goed zo. Sanne doet niks, hé. Sanne doet niks. Kom maar. Je is achter me staan, hé. Sanne doet niks. Kom maar, Sanne. Kom maar. Hé, uniek. Is lekker aan het eten.
Ahem. Dat is beter, hé. Niet zo dreigen, hè? Nee. Niet zo dreigen. Rising. Risey. Risey? Risey. Ik weet net wat leuk klinkt. Star. Hey. Doei. Hey, Sanne.
Nee, braaf. Hey Sanne. Hey Sanne. Kom echt even chillen tegen. Dit is haar oude vacht. En kom eens. Dat is even zien. Dit is de nieuwe vacht. Nieuw en oud. Rinse Janko. Rising Star. Sanne. En Reina. Heerlijk. Frida. Mooi Hester. Hey Frida. Oh. Hallo? Goed zo. Hester. Hallo. Hester.